Het wie een bijzondere dag van Thijsje Oenema. De jouster wie speciaal oorkwam uit New York om haar titel hier te verdedigen. De planning wie liep wel zakrap dat de organisatie de wedstrijd nog maar 2 uur verschonen moest om haar mooi dwan te litten. Ik dacht heel waar de reis naar het Wuttem net. Want deur maar. En de files die gingen net verder. Ik denk, nou ja, dan ben ik oren die wolf jou weer en die verkleumt, zeg maar. Ik denk, ja, dat kan ik niet, moet ik het ook op mij wachten. Dus het is fantastisch dat de organisatie toch een mogelijkheid heeft voelen dat ik mooi kon doen. En ik ben erg blij dat ik mooi heb die. De lange reis liep het nou vernierd west te hebben. Oenema komt uiteindelijk net verder als een zonder plak. Ik merkte gewoon dat het echt dat het helemaal klaar weer. Het echte sprinten is er net. En komt door de finish en wist eigenlijk het burg, maar het kerst gewoon het hudder. Het wil gewoon net. De beste Friezinnen wie Janine Smit van het Heerenveen. Zij riet uiteindelijk naar een 4e plak ta. De finale rit ging tussen Annette Gerritsen en Laurien Variesen. En die laatste won de titel.